Has this ever happened to you? You want to ship a fragile package, but you're worried because what if it doesn't get the delicate treatment it deserves? Well, there's a shipping company in Europe that's going to ease your mind musically. They're putting their delivery method to the ultimate test by sending a 3D printer on the road. And it's going to 3D print a trumpet inside a box while it's in transit. A delivery service that will actually make your product while it's being delivered. Hij krijgt natuurlijk wel af en toe een klap. Maar als de schok te groot is, dan legt hij het niet meer erop, maar dan legt hij dat ernaast. En dan krijg je een trompet waar niet op te spelen is. Gaan we hem aanzetten? Ja, alsjeblieft. Tot bedankt. Ah. Auw. Hij doet het. Dat klinkt best wel oké. 1, 2